Dit hier had Sportvisserij Nederland een nieuwe pilot uitzet en dat is samen vissen met ouderen. Uiteindelijk, totdat wij dus dit nog dwaanboerden, had ik dus contact opname met de Waadwente en deze met mevrouw Irene Huisjes. Zij is de welzijncoördinator van de Waadwente. En nou ja, ze gaan ooit normaal ook wel hier in Friesland met de visken bij Alle. Dat is dan de forelpoel in een Kalmsweg. Maar nu vonden ze wel weer heel wat oors. Mooi dicht bij huis. Dus als er wat is, dan kun je snel weer de bus die staat hier. Dus mensen die kunnen zich in de bus zetten en dan gaan ze weer om. Ik vind het prachtig, want dan komt de jeugd weer terug. Vroeger deden we het ook wel als jongens. En dan ben we gek op visken, maar we mochten vaak net, want we moeten turfmijten wie zelf. De grondstof van de turf heet maar klein nemen we dat. En dan gingen we zelf en dan moeten we de turfmijten in de roegen en in hakjes zetten. En dan moeten we graag visken, maar dat mocht net, nee. Ja, maar de tijd is voorbij, maar nu krijgen we de koos weg. Dat prachtig vind ik dat. Ja. En heb je al wat van? Ja, de eerste. Ja, ik wil helemaal krijgen. Dat doen we erin. En daar is weer al vis komen. Met wie maar iets keer. Ja, en dan niks. Bieden de tand op is midden erin. Ja. Ja, dat is wel Nou, straks hebben we de koffie en thee en dergelijke en alles. Maar het gaat puur even om de mensen uit huis te halen, omdat ze uiteindelijk al een heel protte in huis zitten. Om toch weer even gezellig, even mijnwandelen. Nou, dat weer nog niet al gelijk al feest. De ene naar de andere hellen, dat visje er al uit. Grutten en wat een liedje, nou, dan is het feest alweer compleet. Nou, en dat is hartstikke leuk. Dus nou ja, je zegt het wel, het is alle druk en leuk en aardig. En nou ja, daar doen wij het als sportvisserij voor.